Welkom in Marta's atelier. Beste mensen, onlangs kocht ik mij hier deze pastels van Mungyo Gallery Artists Handmade Soft Pastels. Het is een Zuid-Koreaanse firma die dit hier vervaardigt. En het zijn handgerolde. Handgerolde, dat wil zeggen dat ze zachter zijn dan machinaal geproduceerde pastels. Dit hier is een doos van 60 kleuren. Portrait sheet, dus speciaal voor portret, maar je kan het natuurlijk voor andere dingen ook gaan gebruiken. Als ik dan kijk hier aan de achterkant van dit kartonnetje, dan zie je alle kleuren. Het staat niet in het Nederlands, dus gaan we eens kijken naar de Engelse tekst. Through our experience of color making. Dus ze maken dit reeds 60 jaar. Dus ze zeggen ook dat het handmade is. Om dus de zachtheid te behouden van deze pastels. Wat zeggen ze nog? Dat ze de fijnste materialen en pigmenten gebruiken. Dat ze heel makkelijk in elkaar te werken zijn. Dat je painterly effects, de schilderachtige effecten kan bereiken enzovoort. En je kan ze ook makkelijk breken, dat staat er ook bij. Dus dit leggen we eventjes opzij. Dus dit zit hier nog in een doos. Oké. Hier staat het ook nog eens dat het handmade is. To keep the softness. Dus om de zachtheid te bewaren zijn ze handgerold. En dan heb je dit boekje hier. Dus waar dat nog eens hetzelfde in staat. En hier heb je alle kleuren die bestaan voor deze pastels. Hier staat ook nog eens in dat je makkelijk gradaties kan aanbrengen. Dat je ze makkelijk in elkaar kunt wrijven. Ja, enzovoort. Alles wat je kan doen met pastels, kan je dus ook met deze pastels. Oké, dan staat hier ook welke soorten je kan aankopen. En je hebt hier cardboard, dus karton zoals deze doos hier. Je hebt er in een box of 3 single colors, dus met 3 kleur. Daarvan heb je 144 sets, dus met 3 kleuren. Dan heb je eentje met 15 kleuren, een assortiment van 15 kleuren. Daarvan heb je 24 sets, 30 kleuren, 12 sets, cardboard 60, 6 sets. Dan heb je 6 sets van cardboard box of 60 kleuren met portrait shades, dus dat is hetgeen wat ik hier heb. Je hebt ook landscape en dan heb je natuurlijk ook de houten kisten. Dat is altijd een stuk duurder, ja, van 100 kleur en 200 kleuren. Dus dat is heel wat natuurlijk. Dus dit leg ik hier ook opzij en dan, voilà. Hier heb je de pastels. Mooi verpakt. Het zijn snoepjes bijna. Ga eens zien of ik dat hier kan uitnemen. Ja. Voilà, en dit zijn de 60 kleuren. Je hebt dus een range van blauwe,
Dan zitten hier ook groenen tussen, neutralen. Het is altijd goed om neutralen te hebben in een serie. Dus roden, gelen, bruinen. Dus hier zitten ook heel wat neutrale kleuren in. Dus dat is heel goed. Ze zijn allemaal verpakt in een papiertje. Dat heb ik niet zo graag, want het is een heel gedoe om al die papiertjes daar vanaf te krijgen. Er staat ook een nummertje op, 200H, dat is dit oranje. En verder staat daar niks op. Dus op ieder papiertje staat het kleur, maar ja, ik neem altijd alle papiertjes af. En mijn kleuren, ja, dat gebruik ik op gevoel. Dus ik ga niet zeggen, ik ga nu bijvoorbeeld light magenta gaan nemen. Nee, ik kijk naar mijn onderwerp en ik kies mijn kleur al naar gelang het onderwerp. Dus voor mij is het niet belangrijk dat daar kleurtjes op staan op dit papiertje. Want ik doe ze er toch allemaal af. Zoals je ziet, ik heb er reeds een paar uitgehaald en gebroken. En ik moet zeggen, ze breken echt wel heel goed. Maar je zal zien, het is een handsgedoe om dat papiertje eraf te halen. Dit is hier Warm Grey 1. Ziezo. En je zal zien dat ze echt wel zeer goed breken. Dus je kan de boordjes gebruiken voor lijntjes, details enzovoort. En de stukjes die gebroken zijn, kan je gebruiken om een bepaald vlak te gaan inkleuren. Wat je niet kan met een volledig stukje krijt. Ik heb ondertussen een stukje pastelmat bijgenomen. En als ik nu deze pastels ga uitproberen. Ze liggen uiteindelijk zeer mooi gerangschikt. Ze geven wel wat stof af als je ze gebruikt. Dus dit is wit 1, wit 2, dit is warm grijs 1. Dit is warm grijs 2. Dit is koel grijs 2, koel grijs 3. Muisgrijs. Koelgrijs 5. Oeps. Koelgrijs 6. En zwart. Dus dat is heel de range van grijzen. Heel interessant vind ik. Dan heb je de bruine. Dit is hier Burnt Sienna. Dark Red Brown. Dus rood-bruin. Van Dijk bruin. Violet bruin. Burnt carmine, dus karmijn, gebrand karmijn. Dan heb je roodoxide of oxide rood. Terracotta. Dit is hier
zalmbeige. Dan heb je de rozen, dus light pink. En hier heb je light magenta. Nu, ik zal de volgorde volgen hier van het doosje. Dit is hier cadmium yellow of cadmium lemon, ja. Citroengeel. Dat is citroen. Dan heb je deep yellow, dus het is ietsje donkerder. Dan heb je fade orange, dat is een oranje, maar een klein beetje minder intens. Dit is hier oranje. Dan heb je vermiljoen. Dan heb je diep vermiljoen. Dark carmine pink. Dan is dit hier paars. En dit hier is pink purple. Dus je ziet, het is wel een mooie range. Wat ik wel zie, dat ze nogal brokkelig zijn. Enfin, we gaan verder kijken naar de tweede laag. Oeps. En dit zijn hier de blauwen om te beginnen. Dus hier heb je powder blue. Dan heb je ultramarijn, licht ultramarijn blauw. Je hebt hier deep sky blue. Hier heb je een deep phthalo blauw. Dus altijd heel fel blauw. Licht kobaltblauw. En dan heb je light cobalt. Light cobalt blue. En dit is hier pale. Pale cobalt blue. Dan heb je lavendel violet. Light lilac pink. En je hebt Indian pink. En dan heb je light greenish grey, dus een groenig grijs. Dan heb je ook nog de groenen zelf. Dit is dark khaki. Dat is hier olijfgroen. Dit is Viridian. Dit is dark emerald groen. Dit is hier leaf groen, bladgroen. Dit is hier greenish lemon, dus een groenig geel. Nu, al die namen zeggen eigenlijk niet zoveel over de kleur. Light lime yellow. Uiteindelijk moet je je kleuren leren kennen natuurlijk. Cream. Dus het is goed om ze eventjes op die manier te gaan gebruiken. Te zien wat ze juist doen. Pale peach. En dat is lichte oker. Dat is bijna hetzelfde kleur als dit hier. Dan heb ik nog dark yellowish olive green. Dus donker gelig olijfgroen. Donker gelig olijfgroen. Dan is hier nog
mossy green, dus mosgroen, lime green, limoengroen, denk ik. Dan heb je dark olive beige. Dat is ook, ja, beige, maar ik vind het eerder naar de groene kant. Pale bister. Dan heb je nog een yellow beige, een geelachtig beige. Dit hier is red ochre. Dit is cinnamon. Dit is yellow ochre, dus gele oker. En dit is cadmium orange. Is ook bijna hetzelfde als het kleur van het blad. Nu, ik kan dat nu gebruiken. Ik kan daar de namen bij schrijven, want stel er is er eentje opgebruikt, dan kan ik zien, oké, dit is opgebruikt, dit moet ik opnieuw aankopen. Dus daarvoor is zoiets wel zeer makkelijk. Ik zie echter dat ze toch tamelijk veel stof afgeven. Zoals je hopelijk kunt zien op het blad papier hier. Dus je ziet, het geeft behoorlijk wat stof af. Wat je soms in de duurdere soorten niet krijgt. Ik heb dan nog 2 teststripjes. Dus als ik hier dit wit hier gebruik. Dus met het boordje kan je gaan stippelen. Kan je heel dunne lijntjes gaan plaatsen enzovoort. Ze zijn zacht, maar niet heel zacht. Ik zou zeggen zo tussenin. Dus als ik ze gebruik, dan voel ik dat er zo een bepaalde, precies een zandstructuurtje in zit. Maar als ik het dan open wrijf, dan heb ik het niet. Kan ik dit nu mengen met iets anders? We gaan eens zien. Dus je kan ze wel makkelijk mengen. Stel, ik plaats dit hier naast elkaar. En dan neem ik eventjes hier dus ik kan ze toch wel makkelijk. Kijk, maar hier voel ik weer precies zo, ja, een korrelig iets. Dus ze zijn wel wat korrelig. Of sommige kleuren zijn korrelig. Ik weet niet of ze allemaal die eigenschap hebben. Dus als ik ze wrijf, dan is die korreling weg. Maar ik denk dat de ene korreliger is dan de andere. Dus dit grijs hier.
voel ik heel goed dat er zo een soort fijn zandkorreltje in zit. Verhindert je dat om te werken met deze pastels? Wel, nee. Het is gewoon dat ze of af en toe een klein beetje een korrel vertonen wanneer je ze gebruikt op papier. Dit gezegd zijnde, beste mensen, ik ga ze eens uitproberen met een klein pasteltekeningetje. Dus in de volgende video gebruik ik zeker deze pastels van Mungyo. Hopelijk zie ik jullie daar. Dag!